Friesk is een deel van mijn identiteit. Ik ben zelf in Ethiopië, Addis Ababa. Maar ik heb 12 Frieske ouders. Ik ben opgegroeid op een Frieske boerderij en het is onderdeel van wie ik ben. Maar ik zou het heel mooi vinden dat jonge mensen ook initiatieven staat om wat vaker Friesk te praten. Dus Jim ben maar jong Friesk. Ik hartstikke goed in me bezig. Maar we moeten eigenlijk zwaar dat mensen die Fries binnen en ik wat bekender binnen, dat ze dit op mooi kunnen uitdragen. En waarom vind je het zo wichtig om jou in te zetten voor de Friese taal? Omdat de Friese taal heel erg mooi is. Als ik mijn gevoelens uitspreek, ik altijd in het Fries. Het is de taal die het dichtst bij mijn hart ligt. En daar ben we heel erg trots op in Friesland. En ik vind dat we dat uitdragen moeten. Want het is zonde wijze dat we dat verliezen. Als een van de Friese Kamerleden hier vind ik het heel belangrijk om zelf dat ik te vertellen en te vertjintwürdigen. Dus zo nou en dan heb ik wel eens een Fries kwart wat ik er terug in go in het debat. Omdat ik dat gewoon leuk vind. Ik heb vorig jaar met een aantal collega's het vark gekregen dat er 18 miljoen extra gaat naar de Friese taal. En een aantal dingen daarvoor gaan bijvoorbeeld naar het basis- en voortgezet onderwijs. Dat er genoeg leraren binnen en dat onderwijs ik jong worden kan. Er komt ook weer een bachelor Fries op de universiteit in Grains. Dus ik kan samen weer Fries studeren.